Ja, Danny, de ploeg is inmiddels weer een weekje of drie aan het trainen. De vakantie zit erop. Heb je in je vakantie nog een beetje nagenoten van het mooie seizoen of meteen de blik vooruit? Nee, uiteraard. We waren vroeg klaar, hè, 30 mei. Dus er was nog wel even tijd om na te genieten. En we begonnen pas 13 juli uit mijn hoofd. Dus we hebben eigenlijk wel een hele lange zomerstop gehad. Misschien wel te lang. Maar oké, voor de kern van de groep die hier al een paar jaar zit, kan dat geen kwaad. Omdat we de voorgaande jaren eigenlijk wel een korte stop hadden. Eerst door de vorming van de tweede divisie. Waardoor je meer wedstrijden kreeg en weer sneller moest beginnen. Dus nee, allebei gedaan. En genoten en vooruitgekeken. Ja, over een kleine maand begint de tweede divisie weer. IJsselmeer voor ons, dat is meteen een hele mooie wedstrijd. Live op tv. Ja, in principe heb je alleen maar mooie wedstrijden in de tweede divisie. Dat hebben we vorig jaar ervaren. En zeker nu voor de amateurclubs in onze competitie. Omdat de drie jonge BVO's eruit zijn, waar drie amateurclubs voor terug zijn gekomen. En voor ons bekende. Met Rijnsburg, de Vogels en Lisse. Maar oké, de wedstrijden IJsselmeer, Vogels, Kozakken Boys. Dat zijn wel, zoals ze dat mooi zeggen, de krent in de pap voor de jongens. Het is misschien alleen jammer voor ons dat het gelijk de eerste wedstrijd is. Omdat we een beetje achter de feiten aanlopen met deze voorbereiding. Maar oké, daar moeten we niet over zeuren. Het gaat er gewoon om dat je de 26 augustus staat. En uiteindelijk gaat het erom om het 34 wedstrijden vol te houden. Ja, je loopt een beetje achter de feiten aan. Afgelopen zaterdag was het de eerste oefenwedstrijd. Ja, Gary en Jacoba ontbraken nog vanwege de internationals die wedstrijd die ze hebben gehad. El Azouti ontbrak nog. En daar deden we een paar stagiairs mee. Ja, hoe ver is het team nu? Ja, hoe ver is het? Het is lastig natuurlijk. Hè? Je mist 6 volwaardige spelers nog afgelopen zaterdag. Nou ja, Gary en Quinten is bekend. Die jongens zijn bij heel de zomer interlands gespeeld met Curaçao. Dus ze zijn in principe fit. Alleen oké, het is ook belangrijk dat die jongens wel even een moment vakantie hebben of een moment voor zichzelf. Vandaar dat wij ze uit mijn hoofd 12 of 13 dagen vrij hebben gegeven na hun laatste interland. Azouti is nog op vakantie. Dus ja, dat, weet je, dat kan eigenlijk niet op dit niveau. Maar oké, daar moet je ook naar handelen. En Toby en Savi, die waren nog niet zo ver dat ze al volledig alles mee konden doen. Dus ja, vandaar dat we ervoor gekozen hebben om een paar jeugdspelers in deze eerste 2-3 weken erbij te pakken. Zodat de andere jongens toch kunnen werken aan hun fitheid. En dat betekent dan we iets later kunnen gaan werken aan vastigheden. Misschien wel een voordeel is dat de meeste jongens zijn gebleven. Dus de vastigheden moeten daar in principe wel zijn als je kijkt naar vorig seizoen. Want toen hebben zij heel veel gespeeld. Ja, precies. Redelijk veel dezelfde jongens. Weinig wisselingen. Ja, dat maakt de voorbereiding misschien iets makkelijker dan. Ja, de grootste kern is gebleven. Dus ik bedoel, die jongens die moeten nu werken aan hun fitheid. En vastigheden moeten zij in principe hebben vanuit het vorige seizoen. En oké, we zijn ook heel nieuwsgierig hoe die paar nieuwe jongens het gaan doen. Want het zijn allemaal jongens die of van een lager niveau komen. Waar we wel trouwens veel vertrouwen in hebben. Of jongens die het afgelopen jaar heel weinig gespeeld hebben. Met name Richard en Sven hebben de tweede seizoen zelf nagenoeg niks gespeeld. Dus die hebben ook gewoon een aantal weken nodig om weer in hun ritme te komen. Dus daar is zo'n voorbereiding wel ideaal voor. Er zijn al verschillen aan te wijzen tussen de selectie van vorig jaar en die van dit seizoen? Nee, is lastig. Vorig jaar hadden we een heel hoog instapniveau. Hè. We hadden een voorbereiding, dat was eigenlijk ongekend. Ik bedoel, hadden we gelijk een heel goed niveau. We wonnen alle wedstrijden met zeer overtuigend spel. Ja, deze voorbereiding zal dat iets anders lopen. Maar uiteindelijk gaat het er gewoon om hoe je dadelijk in eind mei erop staat. Wat heb je dan gepresteerd? Wat voor resultaten heb je gehaald? Het gaat er niet om wat je in de voorbereiding doet. Nee, de afgelopen seizoenen zijn goed te gaan. Afgelopen seizoen tweede geworden. Ja, de verwachtingen van de buitenwacht zijn misschien wel hoog. Hoe kijk jij daar tegenaan? Ja, ik zit nu. Dit wordt mijn 5e jaar bij deze club. 4e jaar als trainer. Dus ik ken deze club ondertussen wel een beetje. Ja, de verwachtingen zijn altijd heel hoog. Soms vraag ik me af, als ik naar het verleden kijk waarop ze gebaseerd zijn. Maar oké, dat is mijn mening. Omdat als je kijkt naar de laatste 10, 15 jaar. Dan is het eigenlijk pas de laatste 3 jaar dat je op het allerhoogste amateurniveau hebt laten zien dat je bij de top mee kan. Alleen oké, iedereen die een beetje bekend is in de voetballerij weet. In de top komen is al moeilijk. Dus dat hebben we knap gedaan met z'n allen. Alleen om in de top te blijven, dat is veel moeilijker. Want daar hebben we, of je nou naar de Eredivisie kijkt of naar Spanje of naar Engeland. Alle topclubs die daar 2, 3, 4 jaar bovenin presteren, zie je altijd daarna weer wegzakken. En dan komen andere clubs weer daar bovenin. Ja, de uitdaging voor ons nu is, we zijn er gekomen de afgelopen 3 jaar. Dat is heel knap.
En nu wordt de uitdaging om te kijken om het zo lang mogelijk vol te houden. Maar dat lastig gaat worden, ja, dat lijkt me logisch. En bedoel, als een club als IJsselmeervogels al gaat zeggen, ons doel is handhaven. Terwijl zij in de afgelopen 2 jaar 3 spelers bij ons hebben weggehaald. Ja, dat zegt wel genoeg over het niveau van de tweede divisie. De tweede divisie, daar is de afgelopen zomer veel te doen geweest. Vergaderingen, alles bij elkaar, veel discussie over de belofteteams. Ja, de KNVB is nu terug naar de tekentafel. Wat verwacht jij daarvan? Ja, het is moeilijk, hè, omdat je met zoveel meningen en stromingen te maken hebt. Tegenwoordig zeker met social media, dat alle meningen komen ook heel snel bij iedereen terecht. En dan krijg je weer dat iedereen erover gaat discussiëren. Ja, het feit is gewoon, denk ik, dat duidelijk moet worden tussen de BVO-wereld en zeg maar de amateurwereld. Of ze nou echt samen willen, of dat je gewoon die scheiding wil hebben. Want kijk, zoals het nu gaat, dan levert het voor niemand wat op. En ik denk dat dat de belangrijkste vraag is, dat die organen eerst moeten uitzoeken wat ze nou met elkaar willen. Willen ze jong BVO's in de piramide of niet? En als dat duidelijk is, dan moet je gaan kijken naar een optimale invulling. Maar ik kan me voorstellen, vanuit de top amateurclubs en zeker vanuit de zaterdagclubs, waar over het algemeen toch wat meer publiek op afkomt, dat vorig jaar niet goed bevallen is met zoveel jong BVO's en die 6 uur wedstrijden tegen zondagclubs. Want we hebben allemaal kunnen zien dat heel veel publiek scheelt. Ja, uiteindelijk is, denk ik, het amateurvoetbal toch bedoeld voor de wedstrijden waar 2.000-3.000 man publiek op afkomt. Dus zeg jij liever geen belofteteams in de tweede en derde divisie? Voor mij persoonlijk maakt het niet veel uit. Maar als ik het moet zeggen namens Kozakken Boys, of namens een andere topamateurclub, dan zou ik ook zeggen, liever geen jong BVO's. Want voor die amateurclubs levert het niks op. Het levert minder publiek op. En je moet tegen ploegen spelen die full professional zijn, of die soms in 1 keer met 7 spelers van het eerste voor de dag komen. Ja, vertel mij maar dan wat het voordeel is voor de amateurclub. Die zie ik niet. Ja, dit seizoen maar 1 belofteteam, dus dat is mooi. Ja, veel derbies erbij, dus een mooie competitie dit jaar. Ja, absoluut een mooie competitie. En wat ik net al zei, enorme uitdaging voor ons. Hè. Afgelopen jaren omhoog geklommen, gekropen richting de top van Nederland op amateurniveau. Nou, dan gaan ploegen anders tegen je aankijken, ze gaan je anders benaderen. Het verwachtingspatroon wordt steeds hoger. Dus wat dat er gaat, een mooie uitdaging om te kijken of we dat vol kunnen houden. Of dat wij ook weer een keer een pas op de plaats moeten maken. Ja, ik moet je echt zeggen dat ik me echt totaal niet aan een voorspelling. Ik denk dat niemand vorig jaar, als hij aan het begin van het seizoen een voorspelling had gedaan, dat hij het goed had gehad hoe de eindstand was. Ik bedoel, zeg het maar, Spakenburg gedegradeerd. Wie had dat voor mogelijk gehouden? HAC Hardenberg, die de jaren daarvoor gewoon standaard in de top 4 of top 5 hebben gespeeld. Een heel moeilijk seizoen gehad. Werd altijd denigerend gedaan over het niveau van de zondagclubs. Terwijl die toch wel hebben laten zien dat ze in principe, nou makkelijk niet, maar dat ze gewoon mee kunnen met de zaterdagclubs. Dat hebben ze ook laten zien. Ja, hoe komt Achilles terug? Ik heb begrepen dat zij 6 keer blijven trainen. Dus daar gaan ze wel een voordeel uithalen. Ja, daar valt niks over te zeggen. Ik bedoel, als je een topseizoen hebt, dan kan je zomaar in het linker rijtje spelen. Maar als het zomaar in een seizoen tegen zit en je haalt je niveau niet, dan kan je ook zomaar in de problemen komen. En ik denk dat echt voor elke ploeg telt. Ja, tot slot, voorspellingen zijn lastig. Maar wat hopen dit seizoen met de boys te bereiken? Uiteraard zo hoog mogelijk en zoveel mogelijk wedstrijden winnen. Dat is ons streven. En daarnaast ambiëren wij wel om aantrekkelijk voetbal te spelen. Dat hebben we de afgelopen jaren gedaan. We zitten structureel bij de ploegen die de meeste goals maken. En dat betekent ook dat je een keer op je kanus kan gaan, of dat je een keer veel tegengoals krijgt. Maar dat blijven we wel houden. Ik bedoel, dan sluit ik me wel aan bij de woorden van Kees. Ik word ook liever 8e of 9e in deze competitie. En dat we wel hebben geprobeerd attractief te voetballen. Als dat we misschien 2e worden en elke week met 10 verdedigers op onze eigen 16 staan. Ik bedoel, dan vermaak je het publiek niet. En op ons niveau, wij hebben niet de doelstelling dat we omhoog willen naar de Jupiler League. Dus er is eigenlijk geen enkele reden om niet attractief te voetballen.